erin. Dan moet je gelijk vragen. Hierin. Rechtdoor, linksaf, links, naar rechts, naar Hierin is dan nog. Ronnie zei dat nog goed zijn. Dat is wel ziek. Oh, wat is iedereen er leuk bij. En nog eens rechts. Nog een mind. Oh ja. Die stond erop. Ja. Links. Ik ga verder filmen, joh. Ik wil alleen... Zet op YouTube, wordt het op een camera. Mag ik ook nog een slokje? Mag ik dat filmen? Ja. Hey. Ja, oma is wel... Nee, ik vind het echt vet. Hey Rick, doe je mijn haar vlechten? Nog een vraag. Ja. Wil je dat doen? Ik wil een foto. Je ziet het echt. Ja. Meezingertje! Hey!